Beste kijkers, we leven niet in de makkelijkste tijd. Vorig jaar zaten we in deze periode nog midden in de coronaperikelen. Gelukkig hebben we de coronaperiode achter ons gelaten. En hopelijk blijft dit ook zo. Samen zijn zoals we gewend zijn, dat mag weer en dat kan weer. Met elkaar de kerstdagen doorbrengen mag weer gewoon zoals we dat gewend zijn. En ook daar wil ik het met u over hebben. Over ontmoeten, over menselijke nabijheid, over samen zijn. Het is een tijd vol onzekerheden. De oorlog in Oekraïne werpt de schaduw over ons allen. De dagelijkse boodschappen werden veel duurder. Inflatie, gasprijzen, daar hebben we allemaal mee te maken. Misschien heeft u een extra warme trui aan in huis, omdat de verwarming noodgedwongen een paar tandjes lager moet. Misschien vraagt u zich af hoe u de touwtjes aan elkaar moet knopen. Het vraagt veel van ons allen. De wereld om ons heen verandert. Er lijkt minder houvast te zijn. Zaken die voorheen vanzelfsprekend leken, staan nu onder druk. Zo krijgen de komende feestdagen misschien nog wel meer betekenis. Dan hebben we het niet over uitbundigheid. Het gaat over u en ik. Over hoe wij de feestdagen beleven in de wetenschap dat we elkaar nodig hebben in deze moeilijke tijden. Ik las pas een verhaal in de krant over Dirk de Wachter, een bekende Vlaamse psychiater. Dirk de Wachter kampt met een ernstige ziekte. Nadat hij in het ziekenhuis een hele slechte nacht beleefde, kwam er 's morgens vroeg een medewerkster zijn kamer in. "Mevrouw, mag ik met u praten?" vroeg hij. Ze keek hem vreemd aan en zei: "I'm the cleaning lady, ik ben de schoonmaakster." Ze raakten toch aan de praat. Ze bleek uit Tibet gevlucht vanwege de Chinese overheersing. Via Duitsland was ze in België terechtgekomen. En ze was er trots op dat ze als poetsvrouw in het ziekenhuis mocht werken. Het gesprek duurde misschien maar een paar minuten, maar ik voelde me meteen een stuk beter, zegt de wachter in de krant. De nabijheid van een ander werkte voor hem als een medicijn. Het gaf hem een boost om door te gaan. En daar zit voor mij de kern. Als we elkaars nabijheid opzoeken, zijn we samen in staat om van deze tijd een tijd te maken waarin we naar elkaar luisteren, op elkaar leunen, steun vinden bij elkaar. Een tijd van samen doen, met elkaar. En de komende feestdagen staan wat mij betreft in het teken van die verbinding. Natuurlijk hoort daar ook gezelligheid bij. Dat gun ik ook alle inwoners van onze gemeente. Lekker eten en drinken met elkaar. Maar kent u wellicht iemand die alleen is? En heeft u een momentje over? Loop eens binnen. Maak een praatje. Geef aandacht. Luister even. Het kost niets. Zo'n klein gebaar heeft enorme betekenis. En we hebben allemaal de keuze om dat te doen. Voor de ander. Samen kunnen we dit. Als burgemeester ben ik daar nu al trots op. En, veel belangrijker, u zult trots zijn op uzelf. Ik hoop van harte dat u een goede decembermaand beleeft. Een fijne jaarwisseling ook. Pas goed op uzelf en op elkaar. Ik wens u, met de mensen die u lief zijn, in uw nabijheid, prachtige feestdagen en natuurlijk een voorspoedig 2023.